Bij mij in huis bleef het aardig droeg uit. Ja, van de morgen petit nog wat lichter aan, maar er bleef het bij. En verder kwam de zinnen stadig gewoon eens even wat meer te vastkin. En van joen en vannacht ben ik positief. We gaan opklarend waar. En dat betekent dus, ik droeg waar. En dat betekent ik temperaturen die wat zakje. 8 tot 12 graden, de heetste temperaturen op de eiland. En de wind uit het westen en het zuidwesten waai in het watergebied nog altijd een vrij krachtig. Dan morgen. Morgen wordt een kreeze dag. Flink wat zinnen, dat is positief. En de temperaturen, ja, dat komt misschien wel wat beter, maar ze zijn best onnoffelijk. Zo'n 16 tot 18 graden, de heetste temperaturen verderop de provincie. En de wind uit het westen en het zuidwesten waai, die is zwak of matig. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Vreet ik nog een kreeze dag met zijn 18 of 19 graden, flink wat zinnen. En we hebben het hoe droeg waar. Maar in de joentijd, in de nacht volg je buien, misschien wel maar kans op tonger. En de kinderen ontsneeuwt hem wel eens 5 tot 10 mm vallen. Ja, en dan sneeuwen. In de maandtijd nog een bui, in de midden droegen waar, de zinnen erbij, temperatuur 17 graden. En dan gaan we op naar Pinkstersnijn. En Pinkstersnijn zuchtte ik kreeg uit. En daar met flink wat zinnen, en daar met een noffelijke temperatuur, 19, misschien wel 20 graden gemiddeld in de provincie. Nee, dat kunnen we wel op terug. En Pinkstermanje zou ik wel eens droeg verinneren kunnen. Het spant er al hier nog een beetje om. Dus laten we morgen maar weer even in het waarsje.